Hallo? Ze moet even zakken door de klop aan. Ze wist toch dat we kwamen? Nee, we staan hier op. Ja, maar duurt ook wel heel. Hey, ik was er al wel, hoor. Hey. Lieve schat. Nou. Kijk eens wat ik voor je heb meegebracht. Oh, nou, het is toch fantastisch. Oh, ik heb even een sok. Wil je met me meegaan? Ja, ga mee, hoor. Fijn. Moet ik je toestemming aan mijn moeder vragen? Nee, dat is allemaal al gebeurd. Oh, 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 ben ik blij voor jou, zeker dat ik jou als beste vriend ben gevraagd om in het onecht
Dat is echt getuigenis. En dan zoek je natuurlijk nog een betrouwbare persoon. En Keesje, je ziet ook dan, je kunt er niet om mee heen. Kees mocht een probleem hebben met een huwelijksnacht, je weet het, je kunt me aanbellen. Mamietje, we gaan dadelijk buiten, naar buiten om jullie onder de kneuters in het onrecht te verbinden. En dat is ook echt. En dan maken we natuurlijk een mooi feestje. Tot in de bal.
Peuters van Kneutergat en van Disselberg, bruidspaar, getuigen, familie. Met een boerenbruiloft op Valentijnsdag. Mijn carnaval is het mooiste feest van het jaar. Het is me daarom veel genoegen in deze carnavaleske sfeer als heel trouw ambtenaar van een burgerstandvastigheid van de gemeente deze trouw te voltrekken. De bruid. Brecht van de Groen op de weg van Petronella met de oude spulletjes. Geboren in Dommelbarsdorp achter het station. En dan de bruidegom Cornelis van Driekas. Van de rappe Hannes van Bergishuizen. Een echte kneuter van geboorte. De bijgetuigen zijn er ook, hè. En de bruidsmeisjes. Ach, die doen ook zo leuk mee. We gaan nog eindelijk proberen om het in gang te zetten. Staan in de coulissen. Brecht. Neem jij tot jouw onwettige pretgenoot, Cornelis, en zul je alles doen wat mogelijk is? Wat kun je hier nou op zeggen? Ja, niet anders dan ja, denk ik. Ja, dankjewel. Je speelt het goed mee. Cornelis, neem jij tot jouw onwettige pretgenoot Brechtje? En zul jij ook alles doen wat jij kunt beleuven? Wat kun je hier nou op zeggen? Ik zou geen ander willen. Nou. Dan verklaar ik als trouwambtenaar van een burgerstandvastigheid van de gemeente dat ik jullie in de onecht heb verbonden. Ah, jullie mogen nou als geringen het de ringen bij elkaar omschuiven. Ja, ja. Daar komen ze aan. Tadaa! Die liggen nog klaar.